Zeg maar, verwachten we gaan te lachen vanavond? Ja. Je moet nog niet mopperen als het laat wordt, hè? Nee? Zullen we maar beginnen? Goed. Ik loer even naar boven. De techniek zit je er weer voor? Ja. Heel snel, wat een enthousiasme. En dus de kopbal. Ja. Godzijdank. En de speulers. Heel snel. En hier. Hey, kijk het zo, in het volle licht. Dat zegt we nog ook tegen hem. Veel plezier. Daaraan. Ik woon naar het cabaret, een kaartje te rollen, sprong ik hier voor naar bed. Hier smooide me kapot, oh als eerste aan de bak. En wie ik al die leus op in die gouden in de zak. Toen zag ik zonder baan, je kind dat kurte vrouw. Tada, tada, tada. Oh, ik in de rechtstop met zo'n 600 baan. Tada, tada, tada. Het schreeuw om de handen in de schietebaan. Tada, tada, tada. Zit je plaats in Pietermond of Pietersjaan. Keer door de Spengeluiken. Want we komen van Sint-Jan. Tada. Ja, met die teugels strieken, dus dat schreef ik aan André. Mag ik jouw hummus piercen, maar André die zag me niet. Mijn best die doe ik zelfs, en toen lag de heer hier vals. Toen zag ik nou erin slikken worden de second waltz. Ik kiste ze zo aan, en zag dat kunnen van. Tada, tada, tada. Oh, en in de rechtstop met z'n 600 man. Tada, tada, tada. Een schreeuw om de handen in de schietebaan. Tada, tada, tada. Zit je vast in Pietermond of Pietersjaan. Keer voor de Spengeluiken. Want we komen van Sint-Jan. Tada. Ik had met een auto echt heel netjes geparkeerd. Mijn snuiters voor die dak op en die drank van experience. Wat in